De gemeente Ljouwert hoopt dat de oplossing die het no leidt een ei maakt onder problemen in de stritten. En dat begon worden met de sloop en de weropbouw. Het bod dat het college aan de bewoners in de Noorderdwarsstraat wil doen, is om over te gaan tot een plan van sloop en nieuwbouw, waarvoor het college €203.000 beschikbaar wil stellen. Woningbouwstichting Elkien wil 20% betalen van de waarde van het huis. De resterende 30% zullen de bewoners met hulp van de bank zelfs betalen moeten. Het is zo dat de eigenaar van de woning natuurlijk altijd zelf een principale verantwoordelijk is. Daarnaast natuurlijk ook de banken die het pand in onderpand hebben genomen. Maar we hebben wel gezegd, dit is een beetje een buitengewone situatie. En daarom is het ook goed als ook de gemeente Leeuwarden een financiële inbreng heeft. De gemeente betaalt nou de werinrichting van de stritten en de nieuwe riolering. De bewoners zijn voor eerst positief over het bod. Ze moeten nou zien hoe het voor haar persoonlijk uitpakt. En ze zal zelfs altijd de boezem matten. Met dit bod kunnen zij verder gaan met het gesprek dat zij met de banken voeren. Dat betekent ook dat de banken in actie kunnen komen. En we hebben aan de provincie gevraagd om te overwegen of zij willen investeren in duurzaamheidsmaatregelen, zodat in ieder geval de energielasten voor deze mensen in de toekomst stabiel zullen blijven.